De Amerikaanse ambassadeur in Nederland, Pete Hoekstra, bracht vrijdagmiddag een bezoek aan Schiedam. Deze hoogwaardigheidsbekleder gaf gehoor aan de uitnodiging van Dogukan Ergin, fractievoorzitter van Denk Schiedam. Als je echt geïnteresseerd bent hoe een inclusieve samenleving in elkaar steekt, kom dan eens naar Schiedam. En tot mijn grote verbazing stemde hij toe in een bezoek, zei Ergin. In het oude stadhuis gaven burgemeester Cor Lamers en Dogukan Ergin eerst een toelichting op de historie en de demografische gegevens van Schiedam, waar ongeveer 50% van de bevolking een migratieachtergrond heeft. Na de theorie werd ambassadeur Hoekstra met de praktijk geconfronteerd. Met een bezoek aan onder andere een aantal ondernemers wilde Ergin aantonen dat Schiedam, ik quote, heel veel positieve dingen gebeuren en dat de verschillende bevolkingsgroepen goed met elkaar kunnen samenleven. Schiedam als goed voorbeeld van een inclusieve samenleving. Aldus Ergin. Mr. Hoekstra, welcome in Schiedam. It's great to be here. Great to be here. Okay, thank you. Why had you accepted the invitation of Dogukan? Well, my process is I've met with all of the I've met with all of the political parties of Parliament that wanted to meet with me. So I've probably met with 11 or 12 of them. And when I was meeting with the representatives from Denk, Mr. Ergin said, because I told him, I said, hey, I'll do whatever you want me to do. If you want me to come talk to a party convention or do a town hall meeting or do something, throw it out there and I'll consider it. Mr. Ergin said, well, would you come to Schiedam? I said, I've been to Schiedam. But if you want me to come and spend a half a day with you and get a tour of Schiedam and understand the issues in the community, I'm more than willing to do that, so here I am. At what point is your visit successful? When I get in the car and I go home. This is Mr. Ergin's time. For him to show me what he wants me to learn and understand about Schiedam. This was not me coming with a U.S. ambassador's agenda. This is the opportunity for this community and the people of this community to tell me more about themselves. You got a clear, different vision about integration and a multicultural society in your opinion, in general. About 50% of the population of Schiedam has a multicultural background, a migration background. What do you expect to see? I expect to see some stuff that's very similar to my hometown in Holland, Michigan, where our community, when I moved there, was predominantly Dutch American, American Dutch, however you want to call it. And today it is probably a minority community where 35–40% of our kids in our public schools may come from a Hispanic background who migrated because of of our agricultural community. So in those ways, in some ways, it will feel very much like home, a very diverse community where we really try to make sure that everybody comes together and recognizes that this is a community for all of us. We're all expected to communicate, we're all expected to contribute, and we're also expecting the community to support all of us. Is there also a message you want to give to the population of Schiedam? Well, we always reinforce the message of the relationship between America and the Netherlands is a strong and positive relationship. We are here every day to reinforce that message. We are here every day to strengthen that relationship between the two countries, but also between the embassy and different communities around the Netherlands. I spend a lot of time traveling around the Netherlands. And our message is, more specific is that, are there things that the embassy can do to help your community, whether it's getting American businesses looking at Schiedam as a place to do business, or for entrepreneurs or companies here in Schiedam saying, you know what, I hadn't thought about that, but maybe we ought to go to America, and maybe the U.S. Embassy can help make some connections for us to make that happen.
Burgemeester Lamers, bezoek gehad van de ambassadeur van de Verenigde Staten, de heer Hoekstra. Hoe was het gesprek? Leuk, interessant. Hij is zeer geïnteresseerd. Het hoofddoel van zijn bezoek is, het is een werkbezoek, hè? Geen echt super officieel bezoek, maar hij wil zich laten oriënteren over hoe in Schiedam met multiculturele achtergronden wordt omgegaan. We zijn misschien wel een van de meest multiculturele steden van Nederland. Als je kijkt naar de afkomst van onze inwoners, hè, 47% is van niet-Nederlandse afkomst. Een grote Turkse gemeenschap, maar ook een grote Oost-Europese gemeenschap. En hij is heel erg geïnteresseerd in hoe wij dat hier doen. Zijn er social conflicts? Nee, die zijn er nauwelijks. Hoe zorgen jullie ervoor dat mensen hier integreren, dat ze hier dan toch een plekje krijgen? Nou, daar zijn we druk mee bezig. Nou, daar wilde hij zich op laten oriënteren. Ik moet erbij zeggen, hij is dus wel getriggerd door de aanwezigheid van Denk. Denk heeft in Schiedam de grootste afvaardiging in de gemeenteraad van Nederland, samen met Rotterdam. En dat springt ook wel in het oog van, die vertegenwoordigen een bepaalde groepering. En hoe gaat het dan in die Schiedamse gemeenschap? En daar konden we een leuk gesprek over hebben. Ja. Was u verrast dat de ambassadeur naar Schiedam kwam? Ja, een beetje wel, want je verwacht dat een ambassadeur van zo'n grote land, dat hij vooral op economische aspecten komt. Dus ik denk, nou, als hij komt, dan komt hij naar dame of naar man moet of naar huisman. Maar hij komt echt op dit thema en eigenlijk vind ik dat wel positief. Want dat betekent dat hij zich echt wil oriënteren op wat er specifiek in Nederland aan de orde is. Kijk, dat hij die handelsrelaties ook in het oog houdt, dat doet hij. Dat zei hij ook trouwens in het interview met jullie. Hè, dat hij die band tussen Amerika en Nederland wil versterken. En dat de economische uitwisseling best nog wel beter mag. Maar nu komt hij dus met een thema waar je eigenlijk niet zo heel snel zou van verwachten. Ik denk dat het ook een beetje door zijn Nederlandse afkomst is. Want hij is zeer geïnteresseerd in wat hier cultureel in Nederland gebeurt. Ja. Ja, wat mij verrast, als je zijn cv leest en wat hij allemaal doet op Wikipedia. Het is niet het is een vrij conservatieve man. Bleek dat ook uit de gesprekken die u zojuist gevoerd heeft met hem? Nou, eigenlijk niet. Je zou verwachten dat er af en toe eens een kwinkslag komt, want hij heeft heel veel humor. Dus je kunt ook wel eens af en toe een plaagstootje uitdelen, maar dat kwam eigenlijk helemaal niet boven water. Hij was zeer geïnteresseerd in ook hoe we hebben natuurlijk ook een sociaal woningprobleem in Schiedam. Hè. Een enorme hoeveelheid appartementen, weinig laagbouw, veel sociaal onder de huurwaarde. En hoe kunnen we dat mixen met het andere probleem dat er steeds meer mensen uit Oost-Europa in Schiedam gaan huisvesten. Nou, dat speelde ook wel een beetje. En daar zijn we echt heel serieus mee omgegaan. En hij was ook geïnteresseerd. Ja. Hij gaat straks, nadat hij bij 2 bedrijven op werkbezoek is geweest, gaat hij ook dineren met een aantal vertegenwoordigers uit die groeperingen. Dus niet alleen de Turkse gemeenschap, maar ook uit de Poolse en de Roemeense en de Bulgaarse gemeenschap. Syrische gemeenschap, noem maar op. Dus wat dat betreft staat hij er wel heel erg open voor. Had u het idee dat hij zich wel degelijk ingelezen had in Schiedam, in de gemeenschap? Nou, ik denk dat hij meer van de jenever en van de molens af wist. Maar het feit dat hij zich laat uitnodigen, dat bewijst toch wel dat hij herkent dat in Schiedam wel iets bijzonders aan de hand is. Dus ik denk dat hij zich wel degelijk heeft geïnformeerd, uiteraard. En wanneer is dit bezoek voor u geslaagd? Het is eigenlijk nu al geslaagd, omdat als een ambassadeur van zo'n groot land deze interesse toont in onze stad, dan kan dat alleen maar positief zijn. Die werkbezoeken zullen nog wat meer achtergrondinformatie geven. In feite heb ik hem een soort briefing kunnen geven van hoe staat het ervoor in Schiedam, waar zijn we mee bezig, wat speelt er niet. Maar ik vind het heel positief en hij heeft ons nu al uitgenodigd om voor een bezoek op zijn residentie bij een volgende gelegenheid. Dus ik denk dat dit het beginnetje kan zijn van een betere relatie. Hij was wel zeer geïnteresseerd in de vraag, zijn er ook Amerikaanse companies gevestigd in Schiedam? Nou, niet in Schiedam, maar wel in de Rotterdamse haven. We konden wel vertellen dat veel Schiedamse bedrijven met Amerikaanse collega's werken en samenwerken. Het is echt een enorme export naar de Verenigde Staten. En ik denk dat het daar de volgende keer over zal gaan.